Al jaren is het een begrip in Zeeuws-Vlaanderen, de Hoekse feesten. En dit jaar extra bijzonder, want het is de 25e editie. Tijd om hier op deze zonnige woensdagavond een kijkje te gaan nemen. Ja, het is de 25e editie dit jaar van de Hoekse feesten. Kunnen we nou bijzondere dingen verwachten? Ja, we hebben dit jaar weer een mooi programma neergezet. We openen de Hoekse feesten traditioneel met de hoekrun. En dit jaar zijn er ongeveer 230 lopers ingeschreven. Maar de inschrijvingen zijn nog bezig, dus het precieze aantal weet ik nog niet. We hebben morgen onze themaavond. Dit jaar is themaavond Zomercarnaval. En vrijdag hebben we ook een divers programma. We hebben ook de Junior Academy, bingo, kermis tijdens de hele Hoekse feesten. En zaterdag is de afsluiter van de Hoekse feesten. En dan proberen we er een laatste knaller van een feest van te maken. Ja. En waar begin je dan vandaag mee? We starten vandaag met de hoekrun. Dat is eigenlijk traditioneel het startschot van de Hoekse feesten ook. En dit jaar ook het 10-jarig jubileum van de hoekrun. Dat is een commissie dat valt binnen Stichting de Hoekse Feesten. En die proberen er altijd weer een mooie route van te maken met diverse activiteiten ook langs de route. Zodat het voor de lopers ook dat ze gemotiveerd zijn om de loop af te maken. Ja. Ja. Dus nu 10 jaar, maar de komende jaren nog veel meer. En niet alleen de hoekrun, maar heel de Hoekse feesten. Ja, zeker wel. We gaan zeker voor de 50 jaar. Daar blijven we ons voor inzetten.